look to cream in het arrival. I'm a lightweight, see look at the Sant, het is de vierde week in 3 weken. Dan is dit iets stalk in verband met deze. Die wat ik kon zien. Heb je al uitgevonden wie hier die leek is? Nog niet, maar dat is wat ik kan afleiden. Hier die leek al een paar dagen zo. Wie is hij? Hulle sal nie so dom is om 2 bodies op 2 verskillende plekke te dump nie. Susan, hoe was ie? Sien jy Susan? Nee, was nie so slim soos daai vooraf gesien. Sy sien die moet in 'n lab kom so gou as moontlik. Die junkies moet gevang word, dit kan nie so aangaan nie. Persoon sal 'n paar dat dood, ding sal die na kan vind. Natuurlijk, en ek sal sorg daarvoor. Mas, ay na, madalan sa'yo din siya. Het is ook een sier, hè? Ook een sier, dat dan dat het is. Gaan ik met taken drie of gaan ik keer Oké. op mis? Hoekom moet die gewig op mijn schouder zo heavily is? En hoekom moet mijn circumstances hier in mij is? Nou kijk hier. Hoekom moet ik het jou gaan voor ik er met Jesus wil zitten? Hoekom moet ik elke keer woord gaan om net mijn peace te protecten die lieve respect? Om organise me, boom. Dat komt duidelijk, die mensen zijn bizar, maar ze voor de staat te pakken, me, boom. Het zijn alle twee zo'n sibberies aan het gemaakt, me, boom. Ik kom gaan met je was maar wat, deze van, zo, meer, me, boom, man. Het werk is een beetje meer, zeg maar. Me, boom. We gaan 500 te me, boom, gewoon van een dag. Het is zo aan gaan, me, boom. Oh, Tenza, is recht, man, bro. Je ziet die ding, dan heb je ook een boekje. Je kan je zacht maken. Je steekt met die mensen te wees, die organizers, crazy. De werkers, krijg die maatschappij recht. En bij Thailand is er. Dan kom ik zeer veel kan zeggen, maar dan gebeurt je iets kutters en dan moet je kwallen afkomen. Crazy. Om organise. Daar moet je niet met je kind, man. Zien ze me, boom. Dat is een doodtapper. Ze willen dat ik kan gaan, boom. Dat is mijn kind. Die manschap alles klaar kan gaan, boom. Ze voorstellen me, boom. Apagela, ik heb deze zoen, ik heb met z'n top, boom. Vergeten van mijn goodness, alle het bevredigheid. Hoe moet ik hier is? Tussen die steelers en non-believers, Jesus. Hoe moet ik hier is? Terwijl langs dat broer van mij zijn naam RIP is. We zijn allemaal weer bijna die spijt. Ik zit Tenza, Dan wil hulle krijg die kar recht, dat is moe. Hoe moet ik wachten met dit? Ik denk dat werk kan doen. Maar als morgen komt, dan is het Ik kon even terug. Als daar in de boom, moet je salut. San, dat is een goeie in die zaal. Het is Afrika, bel het. Het is al
Stel. Die toets is in, sergeant. Die DNA behoort aan Bernardus Abrams. Sien sergeant. Ek het al gesê ons gaan die DNA van vriend hulle rookie daar gaan nie. Dat weet ek ook gedink het, sergeant. Want Boogie en Rasta is al mannen wat daar gerookt is in die draakkoppel. Sergeant, organise vir my 'n van, 'n adres. Ons moet Rasta se huis besoek asseblief of enige kontak van Rasta. And now, ladies and gentlemen, the one and only Cream. Ik weet ze vielen op een ruimte. Daar is killen, zo schrikken dat ik jouw mind slip. Ja, als je kan zien, ik heb Smokey nou weer in de game gekomen. Smokey was een beetje weg geweest voor de tijd. Maar hij is terug nu. Ook ik zie nog eens nog aan die broer wat ze laatste mee die kon doen het. Hier zei hij. Steve, is een customer. Ik zie niet buiten met altijd boel die kan los. Sewena, kalele short for nikunyini kalele wena okumsela ngaseko kusela mina kalela for the fast. Een boekje ons hele plan moet maken niet hoor. Want zoals ik kom vrouw, ik moet ze eerst staan op onze sporen. Zoals ik wil luisteren zie ik het die bij je aan mijn nissen doen. Want binnenkort had ik eens die weer geraakt zien ze. Want ik zie die oorlog is nog eerst staan op ons sporen. Zo zei. Die ei, wat denk jij van het drive-by? Kijk hier, man, weet je waar man nog heel erg blij mee man. Man, we staan hier, ga na. De Smokey, het ding is dit. Mijn namen zijn de peren en de meeste mannen die nu de ijs. Van de waar werk ons samen. Als one, als je praat, die moet altijd zo lang. Oké, Boogie, want die ding is die mee van. Als ons het hoor, mannen gaan niet tegen. Dan gaan ons bij je goed doen. Sergeant, wat doen ze? Gaan ons in? Gaan ons backup nodig uit? Hey, fuck backup. Ons het vir die jongens nou hier so. Dan het ze open-minded. Verniet geniet het, hier zit soos een wijsgrip. Wise up, ik het jou in het tijd. Een spiller zie ik die illes wat hij Goed, gaan. Ik weet ze wie dit zien dat niemand die nijden. Ik was op in het ziel op de knieën. I'm alive. Drijf met wielen, hokken, nijms, Thaise rip. Militant-minded. Vanaf die begin is ik rewinden. Ik zijn binnenkant jou minded. Ik die pijn op jou meisje als ik rijm. Fuck! Mijn lijn Hulle het al weer eens weggekom. Maar dit sal die laaste keer wees. Damn it! Zala maak vol, zin erop en slow. Ik is je ouwe niet stuk, moet dat ze je ziet aan niet. Trap op zijn kop, we gaan dood zo paniek. Van mij moet je schiet, ik zie bang voor die kan niet. Nog van die bitches, ik move met een mami. Ook als je stipt in die doop. Zij gaan niet die zo, ik laat wat het zo. Zout op mijn slip, broer, ze maak je het zo. Een steek dat ze wit, ik zie enigste doop. Van zij pijn niet van je, ik kon houden zoals gisteren. Zij is een baas, ik slaap zo mijn zuster. Met broer, ze het lijn is niet borrels in kusten. Kantjes is aan geen stams. We zijn aan het zas, maar poesa. Wat de fuck doen jullie? Luister, hoe je best. Luister, sien hoe betrap ons julle. Een vir fucking een. Maar julle wil nie fucking worry. Sergeant, wat maak ons nou met die ene? Ons dreig vir hom tot hy iets sê. Hy moet informasie het oor die moord wat uitgegaan het. Jullie gaat als het fucking lui, man. Ah? Hallo Tsai, wat weet sy van die Rasta en Boogie julle?
Jullie kan mij frik maken ook man. Jullie gaan fokken uit mij trainen hoor jullie. Boodskap wees van die Rasta en hij Boogie. Hoort zij. Zij van ons is club hard op pad. Ik is hard op alle sporen, hoort zij. Susan, we gaan eens maken nog. Los die vark net zo. Kom eens loop. VIP is net zo samen die sabotage. Stralen laat zijn insats. Zie dat hij kans gaat repeten ras. Bang brand ik pak met steed in de naad. Kans wat ze heet tussen de wie met zijn huizen. Ik weet waar zo habitat lintig hier buizen. Ik step op met die pijp in die mic. Om elke voor van schaapkleren te fight. VIP denk bliksem staan nog verzink. Voor mijn vat tot daar wat alle uitding. Maar dat wijst mij instantly hoe hij pretend. Bliksem stralen ze rechte club in. Ze schijt die naam in het lijf van een girl. En een voorplak dit op hoe op zijn hol. Kaljo hier, kaljo daar, zie dat. Hij zo'n naam van zijn kans kaas dalen. Ik noem zo man op vanaf aan Frida. Hallo vanaf aan als kast tussen minja. Hallo. Oh, wie die fucking skillers. Hallo. Meneer Benades Abrams. Jullie is naar laatdag. Jullie het ingeloos. En voor jullie ga ik één voor één opsporen. Hallo, sorry. Gewoon zeggen dat ze een naam kennen met van. En mijn telefoonnummer, ik is bang. Jullie is bezig om mijn gemeenschap af te breken. En ik ga het niet toelaten. Ik dicht zankie zoals jullie niet. Zij. Jouw stem klinkt nogal een beetje bekend, nee? Zij klinkt nog als een van die fucking gatten wat nou daar mijn fucking plek op doet, de alopadiso. Huh? Mijn stem zal de laatste iets is wat ze ooit zal horen. Zij, hallo. Zij. My broer, het lijkt als je net die fucking Denzel en die fucking organizer wat achter ons is in my broer. $300,000 cash. Isa ka ba lang sa gusto ko lang? 10 kilos. Kaya was masih man. Wat de way is die? Was er komen business te doen? Komen zo gezegd aan gaan doen? Het is een goede deal. Kan dan wat mensen met identity zien. Identity of not? Isa. Vast. Zien sergeant. We doen die op een dagelijkse basis. Susan, gaan we zullen betrappen wat? Hou vast, ons kijken wat zijn next move.
Mama. Fucking niggas no. Ik klaar met die fucking niggas man. No, James. Huh? Meneer Tom. Hoe zei? Om organise. Word je die mensen nog vertrappen, is maar klaar met die mensen, man. Focus. Organise, doe een me, bro. Je fucking gatters. Je moet je goed freak maken, bro. Dan moet je het gewoon. Time's up. Ik zeg van me, bro. Het is zinloos. Als ik nu jij nog maar werken, maar poezen met de gaten, de pistes, kom eens fok op. Uiteindelijk je, want je doet maar. Sergeant, ons verlaat die scene van nou. Vooral gaan ons opspoor een of ander tijd. Hou je rasta. Kijk je, ze is een goede mis, gewoon fucking slecht aan de vies zijn. Als ik denk je wat ze willen, man. Ik zie ei. Aan de woorden, ze kunnen kruisen. Is er nog maar eens die? Voor ze is er maar eens die? Ik heb toen lijkt die zo. En ik is op vandaan. Fucking 100 is er aan. Yes, zo bra. Of is gewoon niet frek die jong. Hoor het zijn. Zijn, het is ook een secret zijn. Huh? Het is ook een secret zijn. Zijn het er nou een secret zijn? En als je fucking lijkt die, hier als je vandaan, is je fucking 100 is er een kist. Hoor ze een kist vandaan de aflevering. Ik sta zo lekker. En zij spreekt vandaan, als je toen begon te doen, zij inneemt, zoals op deze raad, die steen ze.
broer gesê dit my broer. So, wat is hy nogals? Sy sien die geval van wat zo'n die Danes en die Organize. Hy het nogal gouwe gespeel as wat ons gedruk het my broer. Is Organize hy. Dat is hoe ek hom ken. My broer, ek dink is hy Organize. Ek dink dat hy vuil gaat, hy Danes en my broer. Hy het nog aan my luite gekiet met nog op weg die varke 100.000 rand my broer. Hoe verseker is die eie Deinse? En is die eie se luite wat hy het? Die vuil gaat het nog aan 'n kool gegee my broer. Die treiter en die fucking luite. En weet jy wat, ek moes hoor as my fucking luite systeem hy my broer man. Hoe hy luite aangaan. So wat sê hy, wat sy next move nou? Die vuil gaat my broer, hulle expect 'n meeting vanaand daar by die ring my broer. So hulle sê ons moet 100.000 rand kies bring. En verruil vir my luite nogal. So vanaand kan ek en sy nommer toe maak. Wat het dan gebeur van ons werk saam? Jy smokie, dis nog net 'n ding wat vir kan boekie koop. Sien nie man, so as daar enig iets gebeur, miskien vanaand saam met die man, dan weet ons nog daar maar 'n goeie boek wat kan ingaan met die besigheid. Weet jy wat ons gaan doen dat ons lei? Reg is my tweede naam. Disaster. Hoe kun je eigen zo'n pad doen, wat je me recht krijgt? No man, ik zit Deinse. Ga dus nou redelijk die nummer dalen. Ze wie dan ons bland in boogie. Ik boem, daar is je aan een weenie man. Die is niet boem. Aan de woede, dat komt wat is ik gewoon op het pad. Ze moet het gewoon woede. Ja, niet de business kan zo slim gaan, de meter met de kamp vier. Zo zijn we man, bloed het salut. Ze maar gaan eten, maar die kroon niet boem. Ik zit met kroon. We maken van dijn, ze maken bier, ons maakt toe, bro. En hij nog aan daar uit zes. Hij tot zes, dus je moet recht hoor. Ik kom maar jongens aan nu. Moment even. Jongen. Jongens, raak ons slaven niet meer. Dag, dag. Om Rasta, ik moet nog geld te brand zijn. Dit zijn we met deze opgemaakt, dit zijn we de jaren dat die ziek is en dan fucking lijkt hij met zij. Wel zij. Je zit en je zit als ziek gegaan. Ik ga het over zeggen, wie is die man? Ja, ai, krijg je maar zo'n secret, man. Ik smek het niet jou dik, man. Sy los sy luit dit sy. Dit zij nog wat zij zelfs steeds zij. Dit zij los met fucking lijkt is het drees zij. Ja, is nog once exastus.
Man, jij komt met die kakje, man. Kom met fucking koon. Je bent koon, man. Oh, mijn flik. Koon aan de broer, man. Noma. Hoi, zijn los nou, lijkt dit zijn? Los, lijkt dit zijn? Als die jongen de wereld gaan, gaan we zullen vasthouden. Vandaag, die jongens moeten gevangen worden. We kan niet zo aan elkaar wegkomen en die kakbadellen aanvallen. Isaacs, het is nou die tijd. Kom eens, maak je move. Ik weet ze kielen op een rijntip. Die skillen, zo schrikken dat ik jouw mind slip. Maar binnen stop, jouw kop drijven. Ik schop een gat in de kop, dan het ze open-minded. Verniet geniet het, hier zit zoals een wijsgrip. Wise up, ik heb jou binnen in een kindertijdgrip. Een speler zie ik die illes wat die fire spit. Unsigned hype number 1 times die is sick. Ik weet ze wie dit, zien dat niemand denied het. Rippers op je met ziel op to creamen het arriven. I'm a life wake, ziel op de Fuck! Ik denk dat het is goed afgeschiet. Bijna. Fuck! Het is Sant Isaacs. Fuck! Sant is in die oor geschiet. Die junkies moeten kan je de ambulance tussen gewas moeilijk als ze komen. Hoekom zit ik met die weight op mijn schouders? Hoekom moet ik mij altijd bewijzen voor die ouwens? Ik zeg mezelf zo dat zoek in hoe beter dit is. Ga ik met target reach of ga ik terribly mis? Hoekom moet die gewicht op mijn schouders zo heavily is? En hoekom moet mijn circumstances hier in me is? Nou kijk hier. Hoekom moet ik het jou gaan voor ik met Jesus wil zitten? Hoekom moet ik elke keer hoor toe gaan om net mijn peace te protect en die lieve respect? Als ik respect terugzoek, dan moet ik hoor hoe evil is ik. Hoekom vergeet alle van mijn goodness, alle het bevredigd geheel? Hoekom moet ik hier is? Tussen de steelers en non-believers, Jesus, hoekom moet ik hier is? Terwijl langs dat proef van my se naam R.I.P. is. Samen op die wil in gesprek kom. Dan wil hulle nog sê dat ek moet tyd kom. Hoekom moet ek wacht tot my tyd kom? Nou, hy bland. My eerste special, my bro. Ek soek hy Deinze. Ek soek hy Nyvrek. Oké, my bro. Die ding is dit, sy moet een beetje laag leven nou, man. Sy moet gezien wat het gestaan gebeuren daar op die taxiring, my bro. Hy vaak kan een vrek geskiet het, my bro. Sien sy, die ding is dit, sy moet nou net voor een rukje laag. Bland, hoe fucking verwacht is ek moet laag lees, dis hoe ek lyk. Ek kan niks goed vir myself doen nie. My bro, is dit wat ek wil sê, leer een beetje laag, man. Gaan ek so lang ingaan in die bezigheid van nou, my bro. Sien jy, man. Ek sal sê, hy fucking jong gaan check, my bro. Sien jy wat leed, sy moet een rukje laag, man. Sy kan mensie fucking recht dreed nie, my bro. Ja, my bro, is dit wat ek wil sê, aanbouw net van nou, man. Sien jy, man, toe ons as een pauws. Sien jy, man, ons kan bly wees, my bro. Man, ek het er vrek gestaan, my bro. Sien jy, man. Wat ja, soos ek wil sê, ek sal self aangenomen die dinge. Sien jy, wat leed, sy net so lang laag van nou, my bro. Ik kan mijn bodyguards even naar de draai gaan maken bij hem, zo fucking plek. Ons lijn lieverste, man.